Welkom bij de eerste aflevering van onze nieuwe serie Langs de Dedemsvaart. Een langzamer dan langzame wandeling door Noordoost-Overijssel. Op zoek naar verhalen van gewone mensen. In 1809 begon Willem-Jan baron van Dedem hier in Hasselt met het graven van zijn 40 kilometer lange kanaal. En daarmee wilde hij het enorme grote veengebied wat verder naar het oosten lag tot ontwikkeling brengen. Dat graven van die kanaal, dat deed hij niet zelf. Daarvoor werden honderden arbeiders van heinde en verre gehaald. Hun namen, die kennen we niet. En van hun werk zijn ook geen foto's of schilderijen gemaakt. In het begin ging het graven van de Dedemsvaart heel erg snel. Want er lag namelijk al een beentjesgracht. Die beentjesgracht die was al gegraven in de 17e eeuw om het veen tussen Hasselt en het huidige Nieuw-Leusen te kunnen ontginnen. In 2 jaar tijd bereikte Willem-Jan dan ook al het 20 kilometer verderop gelegen Balkbrug. Na Balkbrug begon het echte werk. Daar even voorbij werd een nieuw dorp gesticht, het huidige Dedemsvaart. Daar vestigden zich vele verveners, ambachtslieden en notabelen. Maar het duurde nog vele jaren voordat de Dedemsvaart Ane bereikte, zodat ze verbonden kon worden met de Overijsselse Vecht en voor altijd water had. Aan dat tweede gedeelte werd het nieuwe dorp Lutte gevestigd. Of eigenlijk beter gezegd, Nieuw-Lutte. Maar niet alleen de Dedemsvaart was belangrijk voor de ontwikkeling van dit veengebied in Noordoost-Overijssel. Ook de Luttese hoofdvaart was belangrijk. Deze liep namelijk door het Anerveen. En aan deze hoofdvaart, die uitstroomde in de Dedemsvaart, werden de dorpen Slagharen en de Krim gevestigd. En zo gebeurde het dat in nog geen 100 jaar tijd een eeuwenoud veenlandschap verdween en veranderde in een volledig door mensen gemaakt landschap. Welkom in het Veenkoloniaal Museum. Dankjewel. Nou, is deze kant hier. We staan hier dus nu in de verveningszaal. En zoals je ziet zijn de wanden eigenlijk helemaal bekleed met veen. Ja, dat is echt veen? Dat is echt veen, ja. Okay. Dat is een enorm project geweest om dat als decor eigenlijk te kunnen gaan bekleden. En hoe je het eigenlijk ervaart als bezoeker, en zo hebben we het ook ingestoken, is dat je de zaal inloopt en je staat eigenlijk in het veen. Ja, zo ervaar je dat denk ik heel goed hoe hoog dat was. Ja. Als we praten in meters, hoe hoog was het in de omgeving van Veendam? Ja, in de omgeving van Veendam was het ongeveer 4 tot 6 meter. Ja. Maar dat verschilt ook wel met in welke plaats je bent. Stadskanaal was het bijvoorbeeld wel 10 meter. Dus dat is alweer een stuk hoger. Ja. Maar wat we ook laten zien hier is natuurlijk de afgraving. Hè? Dus dat het landschap echt andere vormen krijgt bij die afgraving. Dat benadrukt natuurlijk ook weer wat we hier willen laten zien met die hoogte van dat veen. Ja. En hoeveel er wel niet is weggehaald. Ja. Dus dat hebben we heel bewust zo nog een keer uitvergroot in kaart gebracht. Ja. Je zei al er zijn ook allerlei archeologische vondsten gedaan. Ja. Wat kwam men zo al tegen bij het afgraven? Ja, dat zijn natuurlijk de hele oudere
archeologische vondsten zoals kleine kommetjes, kogelpotten, urntjes. Die hebben hier ook wel in de muur allemaal staan. We hebben ook natuurlijk wat latere vondsten, 15e, 16e eeuw. Bijvoorbeeld lepels, dat soort werk. Maar ook de veengravers zelf lieten ook dingen per ongeluk achter. Dus we hebben ook een 19e eeuw stukje speelgoed wat een veengraver heeft achtergelaten. Ja. Is zelfs een lichaam gevonden. En is dat dan in het veen gevonden of is dat dan in het zand gevonden? Dat is in het veen gevonden. Ja, dus er zijn ook wel meerdere veenlijken gevonden. Ook in deze regio. We kennen natuurlijk het bekende meisje van Ide. Dat is echt de Drentse veenkoloniën. Later, bijvoorbeeld in de 19e eeuw, zijn ook in Nieuwe Pekela veel veenlijken of een aantal veenlijken ontdekt. En wat er dan mee gebeurde, was dat ze bijvoorbeeld gedroogd werden en verpulverd. En dus dat ze geloofden dat die poeders, die mummia's, dat een medicinale werking had. Ja. Ah, oh wauw. Ik zie hieronder ook boomstronken. Ja, klopt. Dit noemen we dan kienholt, wordt dat genoemd. Kien, dat betekent rivier. En holt staat voor woud, dus boom. Dat veen dat was dus heel erg nat. Maar er waren ook perioden dat het droger was. En in droge periodes zie je dat er dus ook bomen gaan groeien. En als het dan weer nat wordt of het regent veel... dan gaan die wortels gaan rotten. En dan uiteindelijk vallen die bomen om. Dus die zie je dan ook in de lagen van het veen terugkomen. En je kan je misschien wel voorstellen als het veen wordt afgegraven... dat die veengravers er behoorlijk van baalden als ze zoiets aantroffen. Want je kon daar niet doorheen komen met een schep. Het was ontzettend hard. Wat wel bijzonder hieraan is als je zo'n vondst deed... dan kan je ook vaak de overheersende windrichting vinden. Omdat dat de kant is waarop de bomen gaan vallen. Ja. Het was ook heel oud, dus eigenlijk het veen wat werd afgegraven. Ja, ongeveer 5000 voor Christus begon het met groeien van het veen. Ja. In Nederland groeit het veen ongeveer 1 millimeter per jaar, dus dat is niet veel. Nee. Als je kijkt naar andere plekken, bijvoorbeeld naar Letland, Riga, daar groeit het wel 2 centimeter per jaar. Dus het gaat alweer keer 20 in feite, een stuk sneller. Ja. Veen groeit eigenlijk het hardst als het heel nat is. En daar zie je dan ook natuurlijke veenbulten ontstaan. Als het dan nat en zwaar genoeg is, dan zakt het eigenlijk in als een soort soufflé. Zo moet je het zien. En dan ontstaat er een meerstal, dus dan krijg je die kleine veenmeertjes. Hoe kijk jij daarnaar, naar die verhouding van het oude landschap wat er vroeger was en het landschap wat er nu is? En als je dan nadenkt over erfgoed en wat wil je behouden, heb jij daar gedachten over, hoe dat voor Groningen is? Ik denk dat dat heel dubbel is. Kijk, aan de ene kant heeft het afgraven van veen ons natuurlijk heel veel gebracht. Ja. Niet alleen industrie en rijkdom, maar het zorgde er ook voor dat de zandgrond bloot kwam te liggen, dat we daar konden bouwen. Hoeveel prachtige architectuur is daar al niet opgezet? Ja. En krijg je dat soms ook terug van bezoekers of van kinderen of van ouderen? Reacties daarover? Of? Ja, het gaat dan eigenlijk meer over het gevolg van die hoeveelheid veen die hier was. Omdat er dus ook natuurlijk hoog veen was en veel veen. Namelijk die scheepvaart die zo gigantisch groot was. Wat echt weer zorgde voor een kleine gouden eeuw in de 19e eeuw hier. Dus dat eigenlijk dat gevolg wat dus veroorzaakt werd of eigenlijk bracht het veen, ons dat hier. Ja. Dat resultaat, dat is wat mensen het meest benoemen eigenlijk. Ja. De Dedemsvaart moest ervoor zorgen dat alle gewonnen turf afgevoerd kon worden naar de rest van Nederland. In de loop van de 19e eeuw werd turf niet alleen gebruikt om de woningen te verwarmen en in ovens van bakkers, maar ook gebruikt voor de ovens van de steenfabrieken. En zoals hier in de kalkovens.
Willem-Jan, baron van Derum, was een man met een missie. Hij ging niet alleen het veengebied ontginnen, maar hij wilde ook dat op die vrijgekomen gronden landbouw bedreven zou worden. Dus bedacht hij een ingenieus systeem van allerlei zijkanalen die uiteindelijk wel in de Dedemsvaart uitkwamen. Dat was niet alleen gemakkelijk voor de afvoer van turf, maar ook voor de toekomstige landbouwproducten. Willem-Jan geloofde zo ontzettend in zijn eigen plannen dat hij al zijn eigen geld erin stopte. En het geld van zijn vrouw en het geld van zijn vrouw haar familie. En vervolgens sloot hij ook nog verschillende leningen af. Maar dat mocht allemaal niet baten, want uiteindelijk moest hij zijn kanaal verkopen en stierf hij in 1851 als een arm man in zijn eigen villa aan de Dedemsvaart. Wat Willem-Jan in de 19e eeuw deed, het grootschalig ontginnen van veengebieden, dat is iets wat vandaag de dag echt niet meer kan. Nu weten we dat veengebieden opslagplaatsen zijn voor CO2 en water. In Schotland doen ze er dan ook alles aan om het oeroude veenlandschap te behouden. We zijn hier in Flow Country, in het hoge noorden van Schotland. En dit enorme veengebied is al meer dan 10.000 jaren oud. En volgens zeggen is het veen hier zeker 10 meter diep. Een van de grootste uitdagingen voor dit soort enorme veengebieden hier in Schotland is verdroging. Want ook hier zakt het water of wordt het water afgevoerd. Daarom bouwen ze nu in deze veengebieden kleine dammetjes, zoals deze hier, zodat het water niet weg kan stromen en het veen vochtig blijft. Want op die manier kan het groeien. Je ziet heel mooi hoe hier de mossen er alweer voor gaan zorgen dat het water als het ware dichtgroeit. Want veen is natuurlijk wel eigenlijk op elkaar gestapelde mos. Mos dat groeit, doodgaat, nieuwe mos bovenkomt, doodgaat, nieuwe mos bovenkomt en weer nieuwe opgroeien. Hier zie je een mooie helder groene mos, maar je hebt ook rood gekleurde mossen. En wat ik heb begrepen is dat alleen al in dit gebied zo'n 35 verschillende soorten mos groeien. En die zorgen ervoor dat er veen ontstaat.
Het veengebied kent ook een aantal bijzondere planten en die zie je hier ook alweer terug verschijnen. Zoals het veenkatoen of peat beans, zoals ze dat in het Engels noemen en ik geen idee heb van wat het Nederlandse woord daarvoor is. Heel langzaamaan probeert men dus hier op deze manier het oude veengebied weer te herstellen tot een rijk biodivers gebied dat enorme hoeveelheden CO2 kan opslaan. Maar goed, in de 19e eeuw hadden ze natuurlijk nog nooit gehoord van CO2, klimaatverandering en laat staan natuurbescherming. Tussen Hasselt en Bouwbrug was in de 17e eeuw al grootschalig veen ontgonnen. En op die vrijgekomen gronden vestigden zich kleine boertjes. Die leidden vooral een zelfvoorzienend en zelfstandig leven. En hadden weinig te maken met enige bemoeienis van de elite of van de lokale machthebbers. Althans, tot 1859. Want toen kregen de Nieuwleusener boeren bericht dat hun gemeenschappelijke weidegrond verkocht zou worden. Maar dat lieten ze niet over zich heen gaan. En ze kwamen in opstand. En daarmee behaalden ze de voorpagina van de Zwolse Courant uit die tijd. Ben je benieuwd naar hun verhaal? Bekijk dan de volgende aflevering. En vergeet niet om je te abonneren op mijn YouTube-kanaal en een like te geven als je hebt genoten van deze aflevering. Maar voor nu, tot ziens, tot de volgende keer.